Dios tabo fuente. Laat God je bron zijn. Laga Dios tabo fuente. Laat God je bron zijn. Laga Dios tabo fuente Laat tur God je ora bron vai. telkens weer altijd zijn. Se Jesus está nos fuente, Als Jezus onze bron is, então essa aqui tá conta também para nos relacionar, en dit geldt dan ook voor onze relaties, para nosso matrimônio. voor ons huwelijk. Tur nos necessidade não. Al onze noden, Também não financeiro, ook de financiële, emocional, emotionele, den tur área, op alle gebieden, também relação. ook relaties. O problema tá Het probleem is que tem viaja nos tá quita nos vista voor de nos fuente. dat wij onze ogen afnemen van onze bron. Ato nos tá wakriba rende como nos fuente. En we kijken naar de mens als onze bron. Se den relação bonota sinti bom, Als je je niet goed voelt in een relatie, no vai busca consuelo sem ningún outro caminho. ga geen troost ergens anders zoeken. Vai cerca Jesus. Ga naar Jezus toe. Se bom mira boca sa como bo fuente, Als je naar je man of vrouw kijkt als de bron, para hasibo om feliz, je gelukkig te maken, cumpre com bo necessidade na, en je voorziet in je noden, bota busca problema. dan zoek je vraag je om problemen. Ku boca sa tem responsabilidade, Dat je man of je vrouw verantwoordelijkheden heeft, seguro que sim. ja zeker weten. Pero é nota bo fuente. Maar hij of zij is je bron niet. Ninguém gente na mundo Geen enkel mens op aarde tá capaz para cumprir com turbo necessidade is na. in staat je te voorzien in al je noden. Ni mais que com duro na purba. Maakt niet uit hoe goed ze het proberen. Of quanto nang hasi nang best. Of hoeveel ze hun best dan ook doen. Of quanto bia abo corda nang. Of hoe vaak je ze dan ook eraan herinnert. Bom este wak riba Jesus para trazer qualquer cambio. Je moet naar Jezus kijken voor welke verandering dan ook. Comester den abo e den bo casa. Die nodig zijn in jou of je man of je vrouw. Natural. Natuurlijk. Bo por e mester papia com bo casa. Je moet het met je man en vrouw over kunnen hebben. Ora é tempo ta apropriar. Wanneer het de juiste tijd is. Pero prometo esse, Maar daarvoor bo meste ora. moet je bidden. Busca Dios. God zoeken. E pide Jesus. En Jezus vragen Pone bom mes coração na orde pro me. om je eigen hart eerst in orde te maken. Anto depois durante den conversação. En daarna het gesprek aan te gaan. Hopi viaja. Vaak Nós está inclinar na wak riba e outra persona zijn we geneigd om naar de andere persoon te kijken. para proveer lo que Jesus só por proveer. Te kijken naar de persoon, te voorzien wat alleen Jezus kan voorzien. Vou hasi oração assim aqui. Je kunt zo bidden. Senhor, me está desapontar. Heere, ik ben teleurgesteld. Pero abota mi fuente. Maar u bent mijn bron. Fortifica-me, oh Deus. Geef me kracht, o Heere. Para meio do Espírito Santo. Door middel van uw Heilige Me te Geest. escolhe para perdonar. Ik kies ervoor om te vergeven. E laga los. En los te laten. Me te confiar riba abo. Ik vertrouw op u. Oh Deus, para proveer den tur mi necessidade nang emocional. Om mijn God om te voorzien in al mijn emotionele noden. Senhor, sinha nos turdos para viver junto den harmonia. Heer, leer ons beiden om in harmonie te leven. De nome de Jesus. In de naam van Jezus. É compreendível? Is het begrijpelijk? É duidelijk? Is het duidelijk? Nós Amen. prosseguimos. Kunnen we door? Nós também um pouquinho mais profundo. We gaan nog dieper. Deus por usa tudo o que Deus quer para bendicionar-nos. God kan alles gebruiken wat hij wilt om ons te zegenen. Por exemplo, nos amigos não. Bijvoorbeeld onze vrienden. Circunstância, Een omstandigheid. banco, Een bank. remédio, Medicijnen. of qualquer outro meio. Of welke middel dan ook. Uma vez nos focus arriba Jesus como nos fuente Eenmaal ons focus gericht is op Jezus als onze bron. e viva de acordo com essa aqui, En volgens en hiernaar leven. Deus vira nos único fuente. Wordt Jezus onze enige bron. Tur outro cos vira canal que Deus usa para bendicionar-nos. Alle andere dingen worden een kanaal die God gebruikt om ons te zegenen. Is aqui duidelijk? Is dit duidelijk? Ok. Bang rato com o boek de Juan, capítulo 4. Laten we samen even naar het boek van Johannes gaan, hoofdstuk 4.
Aqui, Jesus estava sentado na poço. Hier zat Jezus bij een put. Anto samaritano chega binto pele. En een Samaritaanse vrouw kwam om hem te ontmoeten, of ontmoette hem. Anto no versículo 7, tabisa abing mulher samaritano pasaka água e Jesus abise dunami de bebe para sobra su discípulo nang abay den stad para comprar comida. No versículo 9, tabisa anto mulher samaritano abise comportar com abo sendo judeu tapidi ami mulher samaritano para dunabo de bebe. Aqui nós mira que mulher samaritano tabisa comportar com abo. Hier zien we dan dat de vrouw vraagt, hoe kan het dat u? Na versículo 11, in vers 11, mulher abise, zegt de vrouw, Senhor, bonoti nada para sacar água com ele. E posta hundo, unda anto bota hanha e água bibo ei. Aqui nós mira que mesmo o samaritano ei, segundo Jesus está papiando com ele, ayama Jesus, Senhor. Hier zien we dat dezelfde Samaritaanse vrouw waarmee Jezus aan het praten was, noemde de Heer Heere. Que men die dingen moet subista, Jesus status zo começa cambia. Dus in de ogen van de vrouw begon Jezus' status te veranderen. Na versículo 12, het diz: acaso bota mais grande que nos tata Jacob, que aduna nosso pos aqui, e for de qual emes e suyunan e subestianan a bebe? Que mendi, emo samaritano, su tono ta cambia na versículo 11, llamele Senhor, ato na 12, eta volve llamele bo. Dus de toon van de vrouw verandert in 12, waar zij de Heere refereert als Heere. En dan in 13 zegt ze weer u. Na versículo 15, emo abise, Senhor, dunami e água aqui, para mim não haya sed e para mim não tem mister de bini te aqui não bin saca água. Emo eta volve llamele Senhor. De vrouw noemt hem weer Heere. De como passou de versículo 13, Jesus contestou e disse: quem que bebe de água aqui, lo volve hanya sed e água dengue poço. Mas quem que bebe de água que a mim lo dune, não hanya sed nunca. Mas e água que a mim lo dune, lo vira dengue fuente de água que ta brota para vida eterna. Hier noemt ze hem weer Heere, omdat in vers 13 zei Jezus antwoordde, wie van het water uit deze put drinkt, krijgt weer dorst. Maar wie van het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Dat water zal in hem als een fontein worden, waaruit eeuwig leven voortkomt. Então nós mira com o versículo 19, dice, Senhor, me te reparar que botar profeta. Então na 25, versículo 25, mesmo dice, me saco Messias também. Que te wado chamar Cristo. Ora e bem, ele declara nos turcos. E Jesus disse, a mim que te papia cubo te. Nós miramos conosco seca Pedro e a pescador na orate. We zien hetzelfde zoals bij Petrus en de vissers zojuist. Ora con nanga hanya quantidade de pescar. Toen zij een hoeveelheid vissen hadden gevangen. Die ta Senhor. Eén van hun zei, het is de Heere. Mesmo conosco samaritano. Hetzelfde als die Samaritaanse vrouw. Ora que ela topa Jesus. Toen ze Jezus ontmoette. Ela começa a dizer quem abota. Begon ze te zeggen, wie bent u? Depois ela chamele Senhor. Toen noemde ze hem Heere. Depois ela vai back para picuné na bo. En toen ging ze terug en sprak ze hem aan als u. Depois ela chamele Senhor. En daarna noemde ze hem weer Heere. Depois ela disse, bom mestre profeta. En daarna zei ze, u moet een profeet zijn. Depois ela disse, bom mestre aqui não Messias está bij binnen. En hier zei ze, hier zal de Christus komen. Com outra palavra, nós por ter encontro com Jesus. Met andere woorden, we kunnen een ontmoeting hebben met Jezus. Sem saco nós topa Jesus. Zonder te weten dat we Jezus hebben ontmoet. Nós precisamos estar alert e consciente. We moeten alert en bewust zijn.
com nosso papel que é um que Deus corre para usar. Hoe wij spreken tot degene die God stuurt om te gebruiken. Que bem, se nós vamos back, Als we teruggaan, nós pensa que Deus por usar qualquer canal para bendicionar nos via DJ. hebben we gezegd dat God welke kanaal dan ook kan gebruiken om ons hierdoor te zegenen. Se Deus usa dokter e sana nós, Als de Heer een arts gebruikt om ons te genezen, o dokter nota nos fuente. is de arts niet onze bron. Eta é canal. Hij is dan een kanaal. Dat Deus ta queda é fuente. God blijft de bron. Se Deus usa banco, Als God de bank gebruikt, o banco nota vira nos fuente. wordt de bank onze bron niet. O banco ta é canal que Deus usa. De bank is het kanaal die God gebruikt. Deus ta queda é fuente. God blijft de bron. Essa aqui tá duidelijk? Is dit duidelijk? Nós tá compreender? Hebben we het begrepen? Ok, se nós compreender pide aqui, vamos seguir wat. Als we de delen hebben begrepen, laten we verder gaan kijken. Se tu lo que nos topa tur dia ta canal, Als alles wat wij dagelijks ontmoeten kanalen zijn, canal nan que Deus ta usa, kanalen die God gebruikt, e ora se porta será, dat betekent dan wanneer een deur sluit, nós não pohanja. kunnen wij niet ongerust worden. De com? Waarom? Pa motivo que ta Deus ta nos fuente, anto nós ta confia que Deus que tem na abundância, ta usa outro canal. Omdat als God onze bron is en Hij... Kunt u even Se herhalen? Deus ta nos fuente, Als God onze bron is anto usa canal, en Hij een kanaal gebruikt anto is se não resulta, en dat is niet verder gelukt, anto nós não tinode de en hanja, dan hoeven we ons geen zorgen te maken. pa sobre nota e canal te sunku te vai ajuda, Want het is niet de kanaal die de hulp gaat brengen, pero ta Deus que ta nos fuente, maar God die onze bron is, ta usa outro canal. gebruikt een andere kanaal. Está duidelijk? Se nós compreender essa aqui de verdade, Als we dit werkelijk begrijpen, é mestre se nos livre. moet het ons vrijmaken. Para motivo que nós não te hanja mais. Omdat wij ons niet druk meer maken. Deus que partner conosco. God wil een partnership aangaan met ons. Dinge vida aqui. In dit leven. E ta nos fuente sem limite. En het is onze bron zonder beperking. Se é contesta of bendição não vini ora aboque, Als het antwoord of de zegen niet komt wanneer jij dat wilt, maneira aboque, op de manier waarop jij dat dia wilt, aboque, op de dag dat jij dat wilt, via de gente que abo aspera, via de persoon die jij had gehoopt, via e porta que aboque, via de deur die jij wilt, essa aqui não significa que Deus não por. dat betekent niet dat God dat niet kan. Deus é omnipotente. God is almachtig. Não hanja. Maak je niet druk. Não hanja. Maak je niet druk. Bopo ora, Senhor, abota mi fuente. Moisés mestera hisa e bara e extender sua mão over die lamang. Mozes had die staf moeten opheffen en over de zee moeten strekken. Para milagre suceder. Zodat een wonder kon gebeuren. Essa aqui nós podemos ler em Éxodo 4, versículo 16. Dit lezen we in Exodus 14:16. Josué mester a marcha rond de cidade de Jericho 7 dias. Jozua moest 7 dagen om de muur van Jericho rond marcheren. 7 viagens. 7 keren. Essa aqui nós podemos ler em Josué 6, versículo 1 para 5. Dit kunnen we lezen in Jozua 6, 1 tot en met 5. David mestera enfrentar Goliat com seu slinger e pedra. David moest opgaan tegen Goliath met een steen. Essa aqui nós podemos ler em 1 Samuel 17, versículo 48 para 51. Dit kunnen we lezen in 1 Samuel 17, vers 48 tot en met 51. Jesus mestera scupi abau, traha lodo com scupi, junta lodo na wowo de hombre ciego. Jezus moest op de grond spugen, modder maken en dit op de blinde mans ogen opsmeren. Essa aqui nós podemos ler em Juan 9, versículo 6. Dit kunnen we lezen in Johannes 9, vers 6. Pablo e Silas, de prisão, mestera hasi oração e canta himno e alabanza na Deus de prisão. Paulus en Silas moesten in de gevangenis een lofprijs en gezang opheffen aan de Heer. Essa aqui nós lemos em Hechos 16,
versículo 25 para 26. Dit lezen we in Handelingen 16:25. Nós mira diferente obra e milagre. We zien verschillende werken en wonderen. Cada na outra maneira. Elk een op een andere manier. Cada outro canal. Elk een via een ander kanaal. Pero tur ta é mesmo fuente. Maar allemaal zijn dezelfde bron. Jesus. Jezus. Toch tem gente que ta quer que ta é canal. Toch denken mensen dat het kanaal is. Santo compreende? Begrijpen jullie het? A mim vai explicar para você compreender. Laat me jullie uitleggen zodat jullie het kunnen begrijpen. Não, o meu papo de outro mas o papo de nós sentar aqui dentro. Hun. Não, corta bom de Over jullie. não. Ik zei hun, niet jullie. No nós. Niet wij. Não lo pone tique de ela mancora den border e guarde. Ze zullen een beetje van de Rode Zee in een flesje zetten en het bewaren. Kennen jullie de Rode Zee die was geopend? Er zijn mensen die een beetje een fles zouden hebben gezet. Of não, lo guarda pida die bara de Moisés. Of ze zouden een stukje van de staf van Mozes hebben bewaard. Santo Corre bara. Kunnen jullie Moisés de staf nog herinneren die hij omhoog had gehouden? Of não, of zij, lo guarda portrait de stad Jericho. Of hadden een foto bewaard van de stad Jericho. Of não, lo guarda pida de piedra de David. Of ze hadden een stukje van de steen van David bewaard. Of não, of lo vai tur aya trip de oração para que pouco lodo caminho de Jesus escupibou. We zouden elk jaar zo'n reis hebben gemaakt om een beetje van die modder te pakken die Jezus had gebruikt. Uma mira bastante do aqui mas estranho. Tá nada. Danke Deus. Een beetje vreemd aankijken. Danke Deus. God zij dank. Aqui denk not hende que ta hasi ekosang e. Zijn er geen mensen die dit soort dingen doen? Como cristian, als christen, nós nota querer den e canal. Geloven wij niet in het kanaal. Que Deus usa. Die God gebruikt heeft. Sino den Jesus. Maar wij geloven in Jezus. Nós nota querer den e canal. We geloven niet in het kanaal. Pero nós te querer den Jesus. Maar we geloven in Jezus. Ik ga dit zeggen, Pastor Chester. Als jij vandaag een van dit soort dingen in je huis hebt, ga naar huis en gooi ze weg. Want dit is hekserij. Als je vandaag een beeld in je huis hebt, misschien heb je een Maria-beeld. Maria, Diosa Husele, para Cristo vir no mundo. Maria werd gebruikt zodat Jezus hier op aarde kon komen. Pero nós não tá adorar Maria. Maar wij aanbidden Maria nós niet. Nós tá adorar a fuente que tá Jesus. Maar we aanbidden de bron die Jezus is. Se eu prente, als je vandaag zo'n plaatje hebt, de qualquer santo não, van welke dan van die heilige dan ook, en je aanbidt het, gooi het weg. Se eu qualquer portret, als je vandaag welke foto dan ook hebt, de qualquer gente que vive no mundo aqui, van welke persoon dan ook die op deze aarde heeft geleefd, gosta sua teoria of sua filosofia, en je vindt zijn theorieën of fantasieën fantastisch, dan wil ik u zeggen om ze weg te gooien. Want ze zijn van de mens. Deus te guarda riba nós para nós tirar e cosnaki a fo para Deus por bendicionar nós. God wacht tot wij deze dingen weggooien zodat hij ons kan zegenen. Dus ga naar uw huis. Posso te enviar me bij casa of te enviar me bij na kantoor, me bij de oficina die gente. Anto me mire cosnange. Soms ga ik op bezoek bij mensen, ik ga naar een kantoor, ik ga ergens naartoe. En ik zie deze dingen. Me mira een beeld de een barriga grande. En ik zie zo'n beeldje van een man met een dikke buik. Of me mira beeld die palo. Of ik zie houten beeldjes. Of me mira algo que te parece oro. Of iets dat op goud lijkt. Of me mira bala de glas. Of ik zie zo'n glazen bolletje.
Ture kosnange, no ti nada de berke fuente. Al deze dingen hebben niets te maken met de bron. Awo pode ser bonota batasa. Misschien wist je het niet. Pero awor ko bosa, Maar nu dat je het wel mi weet, ke pedi bu tirananga fo. wil ik u vragen om ze weg te Paso gooien. ora bo tirananga Want fo. wanneer je ze weggooit, Anto bota pisa Dios no te canal. en dan zeg je tegen God, het is niet een kanaal. Anto bota pisa Dios ta bota mi Dan fuente. zegt u tegen God, u bent mijn bron. Si bonota batasa, Als u het niet wist, Dios te perdonavo. vergeeft God u. Pero Dios kepa bosasi. Maar God wil wel dat u weet. Tomita le sele pabo in Juan capítulo 6. En ik lees het in Johannes hoofdstuk 6, Versículo 32. vers 32. Esta bisa na página 1028. Versículo 32 te bisa. E ora Jesus abisanang, de verdade, me te bisa boso. Nota Moisés aduna boso e pang for di cielo. Mata mitata taduna boso e pang verdadeiro for di cielo. Que bem com outra palavra Jesus te bisa. Met andere woorden zegt Jezus, Moisés a guia e pueblo. Mozes heeft het volk geleid. Moisés a interceder pe pueblo. Hij heeft voorbeden gedaan voor het volk. Moisés a ora pa e pueblo. Hij heeft gebeden voor het volk. Pero bono pa adorar Moisés. Maar je kunt Mozes niet aanbidden. Bono pa un plaatje de Moisés de Je bocas. kunt geen foto van Mozes in je Pa huis sobre hebben. Moisés ta e canal que Dios a Want usa. Mozes was het kanaal dat Pero God gebruikt Moisés had. nota Dios. Maar Mozes E is nota God e niet. fuente. Hij is de bron niet. E fuente ta queda Dios. De bron blijft God. Da pensei me biso orate, danke Dios aqui de no tienda sina. Daarom heb ik zojuist gezegd, God dank dat er niet zulke mensen hier zitten. Dengue vida aqui no tin hopi tipo of sorto de gente. In het leven zijn er niet veel typen of soorten mensen. No tin gente rico e gente Er pobre. zijn geen rijke of arme mensen. No tin gente de posição alto e outro. Er zijn geen mensen met hoge positie of andere No tin posities. gente elitario e gente simples. Er zijn geen elite of simpele. No tin preto e blanco. Er zijn geen zwart of wit. No tin distinção de barrio. Er is geen verschil tussen de buurten No of tin wijken. distinção de estudio. Er is geen verschil in opleiding. Tin solamente dos sortos de Er zijn gente. alleen twee typen mensen. Es un que ta quere den Dios. Degene die in God gelooft E es un que ta ninga Dios su en existência. degene die ontkent dat God bestaat. Por sobre é ateísta. Want de atheïst, E sabe bom que Deus tem, pero ta ninga Dios su die existência. weet drommels goed dat God bestaat, maar die ontkent dat God er is. Es un que ta quere den Dios. Degene die in God gelooft, Den su palavra. in zijn woord, Den su Hijo in Jesus. zijn Zoon Christus Kende de Jezus. nos Rei e Salvador. Hij is onze redder. Esse ta quere e mira Jesus como su fuente. Hij ziet en gelooft dat Jezus de bron is. E ta actor ora riba Hij Jesus. kijkt telkens weer op Jezus. Também ora tempo malo presentar. Ook als slechte tijden zich voordoen. Es un que ta ninga existência de Deus. Degene die de God ontkent, Ta quere den canal. gelooft in het kanaal. Of den canal nang. Of in de kanalen Que Deus ta usa. die God gebruikt. Den pida palo. In het stukje hout, Den lamang. in de zee, Den lodo. in de modder, Den governante. in de regeerders, Den politico. in de politici. Of den wende com sua teoria. Of in degene wiens theorie. Of den sun que por hasi favor. Of degene die hun een gunst kan bewijzen. Ave me que pedir bom. Vandaag wil ik u vragen. Stop. Hou ermee op. Tire coisa for. Gooi deze dingen weg. Laga Deus ta bo fuente. Laat God je bron zijn. Laga Deus ta bo fuente. Laat God je bron zijn. Laga Deus ta bo fuente Laat tur God je ora bron vai. telkens weer altijd zijn. E se bono ta bota saco Deus ta bo fuente. En als je niet wist dat God je bron is, E se na momento que bono ta bota sa, en op het moment dat je dit niet wist, bo por adorar e canal. en dat je het kanaal hebt aanbeden, Anto abo porta tinha cosnang e den bocas. en je had deze dingen in je Of huis, botinang den bocas of je ainda. hebt ze nog steeds in je huis, Ave me que bisavo. vandaag wil ik u zeggen, Tá tremenda oportunidade para pedir Deus perdoname. het is een fantastische gelegenheid om te zeggen, Heer, Senhor, me vergeef nota mij. bota sa. Heer, ik wist
wist het niet. Pero awe kumasa, Maar vandaag dat ik erachter ben gekomen, mika pedibo perdoname. wil ik u vragen om mij te vergeven. Mika pedibo restaurame. Wil ik u vragen mij te herstellen. Kosovo orobo tire kosnange Want afo. wanneer je deze dingen weggooit, Orobo tuma distancia dinang. wanneer je afstand neemt Anto van eore ze, Dios te baha. dan daalt God neer. Anto eta drenta di verdad dembo kas. En hij komt werkelijk je huis Eta bini binnen. de verdad dembo Hij bida. komt werkelijk je Anto leven su binnen. yuta bini dembo corazon. En zijn zoon komt in je Anto hart. eta restaurabo. En hij Anto herstelt eta je. sanabo. En hij geneest Anto je. eta hasi lo kwal kubotin basta di eta ora pe. En hij doet dan wat je Anto- al zo'n lange tijd voor aan het bidden bent. Anto eta bij fortifica abo. En hij gaat je kracht geven. Eta sanabo kas. Hij geneest je huis. Eta restaurabo Hij familia. herstelt je gezin. Boyunan te bini na Cristo. Je kinderen komen tot O Christus. matrimonio te bordo restaurar. Je huwelijk wordt Y lo hersteld. cual kubotin basta di eta guarda riba En che. daar waar je al zo lang op wacht, Ese lo bini, ese lo sosode. dat zal komen. Basta potire Dat zal canala fo. gebeuren. Basta potire plaatsi nanga fo. Als je maar het kanaal weggooit, die plantjes Basta popisa weggooit. Dios awe mi te reconocemos como mi fuente. Als je maar vandaag zegt, Heer, ik herken u als mijn bron.